25 jaar geleden overleed Jacques van Tol, de meest succesvolle en geheimzinnige schrijver van Nederland. Hij schreef bijna alle grote succesnummers van Louis Davids, maar was ook auteur voor onder andere Fien de Lamar, Hentje Davids, Willy Derby en het befaamde duo Snip en Snap. Omdat veel artiesten hun eigen naam bij de tekst vermelden, werd Jacques van Tol bekend als de spookschrijver. Dit in al die mappen en ordners is zo ongeveer de complete artistieke nalatenschap van Jacques van Tol. Alles wat hij na zijn dood heeft achtergelaten. Ontelbare liedjes, teksten, honderden sketches voor de Snip en Snap Revue. Liedjes die je meteen begint mee te zingen als je ze ziet liggen. Kom weer naar huis, een dansliedje deint. De olieman heeft een fortje opgedaan. Scheiden doet lijden. Alles hier, ene tekst na de andere, jaren en jaren achter elkaar en alles uit de schrijfmachine van één man. Het was of dat album soms kon spreken, weet je nog wel oudje. Er was er ook één in matrozenpak bij en die leek precies op een jeugdkiek van mij. Weet je nog wel oudje. Het was een jongen uit Aalsmeer, een armelijk gezin, plattelands milieu. Niet veel mogelijkheden om verder op te komen, om te studeren. Hij is ook vrij ziekelijk geweest, altijd, TBC. Hij heeft vrij lange tijd in een tentje moeten liggen in de tuin om zoveel mogelijk frisse lucht te krijgen. En is al heel vroeg gaan schrijven. Ik geloof dat ze 18 kinderen iets gehad hebben, waarvan er zeer veel overleden in die tijd. Al bij de geboorte. En dat was ik ook. Ik heb wel eens verhalen gehoord van aardappels rooien 's ochtends om 4 uur en dat soort dingen. Toen hij een jaar of 20 was, is hij met het stoomtreintje van Aalsmeer naar Amsterdam gegaan. Want Amsterdam, dat was natuurlijk begin jaren 20, het milieu waar de artiesten waren, waar de producenten waren, waar de revues waren, de grote sterren uit die tijd. En daar wilde hij bij horen. Je had in die tijd op maandagmiddag elke week op het Rembrandtplein een artiestenbeurs. Er kwamen al die verschillende cafés, kwamen de artiesten samen, de tekstschrijvers, de producenten. Er werd werk uitgewisseld, er werden teksten uitgewisseld, er werden teksten verkocht. En daar is hij met zijn eerste schrijfseltjes in contact gekomen met zijn eerste grote klant, Sjors Hofman. Die had in die tijd een duo samen met zijn vrouw, het duo Hofman. En daar heeft hij zijn eerste liedjes aan verkocht. Zong hij een zorgeloos refrein. Toen kwam er eens klaps in mijn denken. Dat mensen net als halmen zijn. Eens komt de grote maaier. En niemand weet zijn dag. En meneer Hofman die zei tegen die jonge snuiter, geef maar op, ik kan dat goed gebruiken. Weet je wat, dan betaal ik jou daar nu een bedrag voor ineens. Dan heb je dat in je zak. En dan zet ik mijn naam eronder. Zo doen wij dat in artiestenkringen. We kopen dat, we betalen daar één keer een bedrag voor. Dan heb jij de zekerheid dat je dat geld hebt. En ik zet er dan mijn naam onder. Dat verwacht het publiek van mij. En dan heb ik hier een agendaatje. 1932 en dan staat er Hofman 5 gulden. Dan heeft hij dus kennelijk weer een tekst aan meneer Hofman verkocht. En een van de nummers uit die tijd die het eerst door het duo Hofman zijn gezongen, is het lied Jans Pommerans geweest. Wat nog iets vele jaren later door Ina van Vaassen is gezongen. Ria Valk heeft er nog een carnavalshit mee gemaakt. Van magerheid, een lange, een dunne, een rariteit, een peiling van de meid. Ja, en dan komt hij in contact met Louis Davids. En dan zie ik in dat agendaatje van 32 op woensdag 27 april Israëlitisch Pasen staat eronder. L. Davids naar de Bollen, 25 gulden. Dan heeft hij dus het beroemde Davidsnummer naar de Bollen in één keer verkocht voor 25 gulden. Louis Davids zette zijn naam eronder. En niemand die meer wist dat het van Tol was. Naar de Bollen, naar de prachtige Bollen.
waar je sprakeloos geniet van de kleuren die je ziet. Naar de bollen, naar die heerlijke bollen, want die zie je maar eenmaal per jaar. Hij heeft heel veel voor Davids geschreven. Louis Davids heeft in het begin van zijn carrière vrij veel dingen zelf gemaakt. Dat bronnetje droogde op en eigenlijk alle grote nummers van Davids die we nu nog kennen, die zijn van de hand van Tol. De voetbalmatch, Naar de Bollen, Weekend in Scheveningen, Zuiderzee. Zuiderzee, Zuiderzee, oude trouwe blauwe zee. Jij verdwijnt met je wel en wee. Met je batters en je jolle, met je halinkies en schollen, neem je straks ons hart ook mee. Zuiderzee. Hij was een slechte zakenman. Ja. Oh. Hij is eigenlijk altijd onderbetaald geweest. In alle mogelijke opzichten. Hij had rijk kunnen worden, gezien zijn capaciteiten, want die had hij ongetwijfeld. Maar dat is hij nooit geworden, omdat het gewoon, hij was geen zakenman. Hij had het toen zeer armoedig. En hij woonde in een pensionnetje in Amsterdam. En dat was 25 gulden voor een liedje. Nou, was je blij als je het kreeg, kennelijk. En dan ging het met recht en al, werd het zo. En hij heeft waarschijnlijk het gevoel gehad van, god, ik schrijf er nog 100. Wie thuis hoort bij de rijken en zich moet laten kijken en op de pier moet zitten om anderen te bevitten. Wie een auto moet besturen, al zou je hem één dag huren en onder het chaufferen luid zitten converseren. Zeg George, als ik naar Nice ga met mijn Hispanos visa, dan stuur ik jou een kaartje, ik maak nog een boulevardje. Of wie in het luxe bad zwemt en daarna naar de stad tremt, wie weet wat knal en chic is, maar niet wat romantiek is. Doch wie op scheve schoenen gespeend is van miljoenen, kan desnoods met een krant aan eens naar het stille strand gaan, waar het zo gezellig druk is, waar liefde en geluk is, waar kinderen kuilen graven en oude opa's draven, waar mensen eerlijk zweten en apenootjes eten, waar badkostuums te huur zijn die pas voor elk figuur zijn. En menig een zegt, lieve schat, ik heb een goede week gehad. Ik breng mijn weekend door met jou in Scheveningen. De zee is lauw, de lucht is blauw in Scheveningen. Daar kan je braaien in het zand met een ijsko in je hand. Zo samen aan het stille strand in Scheveningen. Over Louis Davids gesproken, hier in een agendaatje uit 1927 zie ik dan opeens staan dat hij een nieuw couplet voor De Kleine Man heeft geschreven. Van... Kijk, dat is de schrijfmachine van pa. Hier heb je alles opgeschreven. Het is een oudje. Jan de Bakker had me zondag uitgenodigd voor een wedstrijd tussen Ajax en Blauw-Wit. Nou, die slomen het er eer mee in gelegen. Je wordt koud, mens, als je daar te knijten zit. Hij moet echt heel veel voor Davids geschreven hebben. Dat blijkt ook uit een brief van Louis Davids aan Jacques van Tol. Beste Jacques, deze brief dateert van 34. Bij een vluchtige optelling kom ik over het kalenderjaar 1933 tot een bedrag van 740 gulden. Nou, 1933, 740 gulden, dan moest je echt heel veel geschreven hebben om dat in één jaar bij elkaar te verdienen. Ik heb Sjaak al ver voor de oorlog leren kennen. Ik werkte toen in het Grand Theater en hij woonde toen met zijn eerste vrouw in een pension, Pension Vrede, op de Prinsengracht. En daar woonden allerlei artiesten en 's avonds na afloop gingen we daar nog wel eens met z'n allen naartoe van het Grand Theater. En dan hadden we zo'n leuke bijeenkomst, een gezellig kopje koffie, borreltje drinken en een hapje eten en zo. Het kwam allemaal in dat pension samen, daar. En toen heb ik Sjaak al leren kennen.
Hij is aanvankelijk getrouwd geweest met een meisje uit Aalsmeer, een zekere Jet Tas. Dat huwelijk dat heeft niet zo erg lang geduurd, want zij was kennelijk volgens de verhalen nogal veel eisend. Ze had voortdurend geld nodig voor nieuwe kleren, parfum, duur eten. Scheiden doet lijden, afscheid brengt leed, lang kan het duren, hier je vergeet. Jacques heeft altijd iets gehad, iets ook somber, iets sombers had hij. En Jet was precies het tegenovergestelde. Een wereldse vrouw, hè? Een hele wereldse vrouw. Dat huwelijk dat is vrij snel verlopen. En toen is hij na een paar jaar in de revue een dansmeisje tegengekomen. Een heel jong meisje, Sjaantje Koopman. Was een zusje van Jopie Koopman, die in de jaren 30 een hele bekende filmster is geworden. En daar is hij zijn leven lang mee getrouwd gebleven. Ik heb geen geld en geen juwelen voor het meisje waar ik veel van hou. Geen woning om met jou te delen, maar ik heb mooie luchtkastelen en die zijn allemaal voor jou. Nationaal film, Hollands Hollywood. Muziek Han Beuker, tekst Jaak van Tol. Scène 1, geluid 1. Wat niemand durfde dromen, is eindelijk gekomen. De filmartiesten stromen naar Duivendrecht met spoed. Waar kool en kropslag groeien en madeliefjes bloeien. Zie je de lampen gloeien van ons Hollands Hollywood. Hollands Hollywood, de Nederlandse filmindustrie die vanaf 1933 enorm op gang kwam, grote successen heeft gemaakt. En omdat het eerste grote succes in 1933 de film De Jantjes was een film met liedjes erin, dachten de producenten dus, als je een film wil maken die succes heeft, dan moeten daar liedjes in. En daar kwam Van Tol natuurlijk heel goed van pas. Was reusachtig, ja natuurlijk. Oh, het was schattig, zeg. Zie je nou wel? Uitstekend. Alsjeblieft. Maar absoluut ongeschikt voor mijn operette. Ja, maar wat heeft u dan tegen dat liedje? Niets, maar het past niet in het kader. Maar als u het er beslist in wilt hebben, nou ja. Laat u dan die pianostemmer de hele operette componeren. Dan neem ik mijn muziek terug. Nou. Ja, dat gaat niet. Dan spijt het me heel erg. Maar dan moet ik u de muziek mee teruggeven. Hij heeft enorm veel liedjes voor films geschreven. Ook complete filmscenario's. Op Stap bijvoorbeeld is helemaal van hem. Inclusief Als je voor een dubbeltje geboren bent. Ben je net zo'n type waar Fortuna veel van houdt? Alles wat je aanpakt, dat wordt zonneschijn en goud. Leven is een loterij die weinig kansen biedt. Als je een gezicht hebt voor een niet. Als je voor een dubbeltje geboren bent. Bereik je nooit een kwartje. Als je Grieks, Latijn of 20 talen kent. Gerust. Het leven taartje. Je verbeeld je dat je aan de touwtjes trekt. Maar och, het leven smijt je heen en weer. Als je voor een dubbeltje geboren bent, bereik je nooit een stuiver meer. En de zus van Louis Davids, Henriette Davids, was ook niet weg te branden uit de films in die tijd. En die heeft ook heel veel liedjes van Van Tol gezongen. Ik smaak me stopper en blik me de grond. En ik zwaai dan meteen in het rond. 1, 2, hup. En dat is mijn lust en mijn leven. 1, 2, hup. En zo door de balzaal te zweven. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Nou, dat was eigenlijk, als je erop terugkijkt, de grote kwaliteit van Tol. Dat hij niet een schrijver was die zijn eigen visie op de dingen in die teksten legde. Maar die zich helemaal vereenzelvigde met de artiest die het moest brengen. Dat alles wat hij schreef erop gericht was om die artiest zo goed mogelijk naar voren te brengen. En een soort, ja, je zou nu zeggen, een imago voor die artiest te scheppen. Waarin die zijn persoonlijkheid kon laten zien aan het publiek. En daar maakte Van Tol zich dienstbaar aan. Ik wil gelukkig zijn. Ik wil dansen tot ik niet meer kan. En alle woorden draaien van het hint. Ik wil gelukkig zijn. Ik zoek mensen en gezelligheid. En alleen ik later spijt. Het hindert me. Hij is begonnen voor de radio te schrijven in de Bonte Dinsdagavondtrein. Dat was een heel succesvol radioprogramma van de AVRO elke week. Daar is ook de Snip en Snap Revue geboren. Er was in 1937 was Louis Davids geëngageerd om in dat programma op te treden. Davids werd ziek, was toen al tamelijk astmatisch. En toen hebben de makers van het programma Willy Walden en Piet Muizelaar, die toen nog helemaal geen duo waren, uitgenodigd om met z'n tweeën dat gat te vullen. Die twee mannen hadden op dat moment geen werk. Die werden een gelegenheidsduo. Maar ja, wat moesten ze doen? Er werden wat liedjes bij elkaar gezocht. Er werden wat sketches bij elkaar gezocht. Toen was er nog ruimte. Er moest nog wat zendtijd gevuld worden. En toen is uit een revueboek van Jacques van Tol, er stond helemaal achterin een sketch, De Dames Snip en Snap. En dat hebben Walden en Muizelaar toen gedaan. En snap, snap, niet wat snip, snap. Als snip, snap, snap, en snap, snap, snip verdwijnt. Met snip, met snap, snap, snip. Maar snap, snap, niet wat snip, snap. En snip, snap, niet wat snap, snap. Als snap, snip, snap, en snip, snap, snap. Doen snip en snap, niet wat. En de volgende dag was dat het gesprek op straat. Iedereen begon daarover. Heb je dat gisteravond gehoord? Wat enig, wat leuk. En het gevolg is geweest dat René Sleeswijk, de producent, heeft besloten om op basis van dat ene succesnummer een revue te maken om Walden en Muizelaar heen, die al snel bekend stond als de Snip en Snap revue. Eigenlijk maar voor één jaar, maar dat is zo'n succes geweest dat nou ja, we weten dat intussen meer dan 30 jaar in jaar uit is doorgegaan. En al die jaren heeft Jacques van Tol daar alle liedjes en alle sketches voor geschreven. De hele oorlog door, ook na de oorlog. De Snip en Snap revue was eigenlijk zijn levensverzekering. Toen het wat beter ging, aan het eind van de jaren 30, is de familie van Tol uit Amsterdam naar Laren gegaan. Hij had toen echt goed werk. Hij had de Snip en Snap revue intussen. Er draaiden elk jaar wel 3 of 4 of 5 verschillende andere revues van zijn hand. Hij had elke week radioprogramma bij de AVRO. Hij had elke week radioprogramma bij de KRO. Er waren liedjes te schrijven, er moesten grammofoonplaten geschreven worden. Er werden filmscenario's gemaakt. Dus hij had echt goed werk op dat moment. Toen hebben ze het zich kunnen veroorloven om in Laren een heel aardig huis aan de Vredelaan te huren. En daar zijn ze ingetrokken. Er was toen al een dochter, Annemarie. En in begin 40 is daar in Laren zoon Hans geboren. Ik heb een opklavet en een vogelkooi. In mijn weekendhuisje in het gooi. Ik heb een theepot en wat eetgerij. In mijn weekendhuisje op de hei. Op een plank voor het raam, daar staat jouw portret, met wat bloemen eromheen gezet. Ik heb alles wat ik hebben wou, behalve jou. Big City, Big City, Big, Big City. Still so pretty. Big City. Wat was hij voor een man, zoals ik hem ken natuurlijk.
Ja, een toffe vader. Als vader. Goed, modern van opvatting. Een hele excentrieke kerel eigenlijk. Ik weet nog dat wij als kinderen zaten we, dat was nog in Laren. Nou herinner ik me dat niet precies, maar dat verhaal ken ik dus van mijn moeder. En het regende buiten al 2 dagen en de kinderen die verveelden zich dood. En die wisten echt niet meer hoe ze de tijd zoek moesten brengen. En hij stapt opeens naar buiten en mijn moeder roept nog, Jaak, wat ga je nou doen? Ja, ik ben zo terug. En dan kwam hij terug met de kruiwagen zand, die keeper die midden in de huiskamer om. En zegt hij, zo, daar kunnen ze binnen spelen. De zwarte bladzij in het verhaal is het feit dat Van Tol in begin 39 lid is geworden van de NSB. Waarom precies, dat is natuurlijk nooit helemaal te achterhalen. We weten wel dat hij een hele felle broer had, die ook in het zwarte pakkie rondliep. Die heeft hem waarschijnlijk meegesleept. Maar hij heeft ook echt gevonden een tijd lang dat dat het beste voor het land was. Het ging natuurlijk niet zo goed, de crisisjaren, artiesten werden slecht behandeld. Hij heeft echt gedacht dat als die NSB maar aan de macht zou komen, dat het dan veel beter zou gaan met de mensheid en ook met de artiesten. En zo heeft hij het na de oorlog ook op papier gezet. Ik heb mij kort voor de oorlog opgegeven als lid van de NSB, omdat dit de enige partij was die ernstig pogingen scheen te willen doen om de slechte toestanden in mijn vak te verbeteren. En zo heeft hij het ook tegen zijn vrouw gezegd, die het daar helemaal niet mee eens was. Hij zei, hoor, die NSB, dat is echt het beste voor ons, voor de kinderen. Koop eens een handje voor bloemen en leg ze neer op zo'n graf. Want daar is een held die op het grebbeveld zijn leven voor het vaderland gaf. Nou ja, en dat is dan zijn grote misstap geworden, dat hij in 41 is gevraagd door de radio, die intussen onder Duitse toezicht stond, om elke week op zondagmiddag een actueel, satirisch, politiek cabaret te maken. Dat is het beruchte zondagmiddagcabaret van Paulus de Ruiter geworden, het pseudoniem waaronder hij dat gedaan heeft. En daarvan is niet in alle gevallen te bewijzen dat het allemaal door Van Tol geschreven is. Maar er zijn buitengewoon abjecte dingen uitgezonden, antisemitische liederen. En dat is in ieder geval allemaal wel onder de verantwoordelijkheid van Van Tol de eter ingegaan. Zeg, meneer Keuvel, u vindt het misschien een rare vraag. Maar als alles nou eens bleef zoals het is, zouden we dan weer gauw volop eten krijgen? Hoe bedoelt u, juffrouw? Nou, als Engeland en Amerika naar huis gingen en de oorlog was uit. Nou, dan had Duitsland gewonnen, juffrouw. Ja, maar dan hoefde er ook niemand meer te sneuvelen. En dan konden de burgers die nog in leven zijn ook blijven leven. Waarom berichten we eigenlijk niet naar Londen dat we liever vrede hebben met NSB'ers dan bevrijd worden als we toch al op het kerkhof liggen? Dat was een vast nummer in dat zondagmiddagcabaret. Het wekelijkse optreden van meneer Keuvel en juffrouw Klessebes. Twee tamelijk snip- en snapachtige figuren die dan elke week een praatje hielden over de actualiteit. En die waren er in gespecialiseerd. En daar was Van Tol dus ook in gespecialiseerd. In het bespotten van de hoop van een heleboel mensen dat de geallieerden gauw zouden komen. Het is een halve eeuw geleden. Ik meen dat ik wel eens een schetsje van gehoord heb. En dat ging over Churchill, die zou weer blaren aan de bomen gespijkerd hebben. Omdat hij een belofte van Churchill, dat als de blaren van de bomen vallen, staan we aan de Siegfriedlijn of dan staan we aan de Rijn. Die belofte had hij niet waargemaakt. En daar zag Van Tol dan niet komisch in. En die liet dan Churchill met een keukentrapje die blaren weer aan de boom spijkeren. Na de oorlog heb ik hem nog eens een keer gesproken. Hoe heb je dat in godsnaam kunnen doen? Ja, maar ik moet je horen, dat heeft toch niks met mij persoonlijk te maken. He?
Zeg, ja, wat is... Nee, hij zegt, ik schrijf liedjes. En als er een communist naar me toe komt en die zegt, wil jij een liedje schrijven over Stalin? Dan schrijf ik een liedje over Stalin. En als er een katholiek naar me toe komt en die zegt, wil jij een liedje schrijven over de paus? Dan schrijf ik een liedje over de paus. En als ik een liedje over de koningin moet schrijven, schrijf ik een liedje over de koningin. Nou, en als ik een liedje over Hitler moet schrijven, schrijf ik een liedje over Hitler. He? Zeg, ja, maar het is toch geen standpunt? Ja, nou ja, ik ben... Het heeft niks met mij persoonlijk te maken, ja. Ja, ik vat dat ook niet. Ik ben daar gewoon, laten we zeggen, ik wil er ook geen oordeel over hebben, want ik weet niet in wat voor situatie hij zat, wat op dat moment zijn denkpatroon was. En ik ken hem later alleen maar als iemand juist, ja, met alle EK's behandelen, juist het heel vervelend vinden om iemand in verlegenheid te brengen en dat soort dingen. Dus ik heb daar een hele andere indruk van. Ik denk ook gewoon dat het een... dat heb ik later nog wel eens gezegd, maar dat het... dat hij bang was zijn brood te verliezen, in ieder geval in die tijd. Het ging hem eindelijk een keer goed. En dat hij daarmee gesjoemeld heb voor zichzelf. En daar later gewoon hartstikke spijt van gekregen heb. Toen hij zag dat dat dus inderdaad eigenlijk niet kon. Eerst nog onder het mom van, nou ja, het is cabaret en dan kan je alles zeggen. Het rare dubbele van die man is dat hij midden in de oorlog, terwijl hij het zondagmiddagcabaret schreef, ook voor de Snip en Snap Revue, eind 1943, een van de mooiste liedjes uit zijn hele carrière heeft geschreven, als op het Leidseplein de lichtjes weer eens branden gaan. Dat werd gezongen door Willy Walden op een heel leeg toneel. En dat vertolkte helemaal het gevoel van de mensen in de zaal. Als die moffen nou maar opgeduveld zijn, dan kunnen de lichtjes op het Leidseplein weer aan. Als op het Leidseplein de lichtjes weer eens branden gaan. En het is gezellig op het asfalt in de stad. En bij het Lido zijn de blinden voor het raam vandaan. Dan gaan we kijken naar het sprookje, lieve schat. Begin 44 heeft hij zijn lidmaatschap van de NSB opgezegd. Is ook opgehouden met het zondagmiddagcabaret. Hij had natuurlijk duidelijk in de gaten, zoals iedereen, dat het totaal de verkeerde kant opging met die NSB. Dus hij heeft dat lidmaatschap opgezegd per aangetekende brief, zodat ze in ieder geval goed zouden weten dat hij daarmee wilde stoppen. Is even ondergedoken geweest, omdat hij dat toch wel een dappere daad vond van zichzelf. En bang was dat er misschien represailles zouden komen. Maar die kwamen niet. Dus hij is zo halverwege 1944 weer terug naar huis gegaan. En heeft toen voor de rest van de oorlog onderduikers in huis gehad. Verschillende, een stuk of 3, 4 in totaal. Eén daarvan was een jongen van een jaar of 19... die voorheen aan de overkant van de straat had gewoond. En nu in verband met de spoorwegstaking van 1944 gezocht werd. De jongen vluchtte door het bos achter het huis bij Van Tol. En is toen door Jacques Van Tol bij zijn nekvel gegrepen en naar binnen gesleurd. Die deur die ken ik niet. Dit was de studeerkamer van Van Tol in de tijd. En dit, hier moet de kast geweest zijn. Ik dacht daar. Vindt u de huishouden goed? Ja. Hier kon dat vloertje eruit en dan kon je daar inzakken en dan kon je in die balken uit. Kon dat omhoog, die vloer? Dat vloertje daar moest je bij kunnen. Ja, dat is het. Ja, hierdoor. Dat was er toen nog niet. Hier kon je dus door. Maar dat was maar iets van 40 bij 40 of 45 bij 45. Dan moest je dus in de lengte moest je daardoor heen. Dat was erg benauwd. Maar ja, wel veilig. Ik zat er nog wel eens een krant te lezen of zo bij de kachel. En dan bleef hij, en dan wist hij niet eens dat hij er was. Maar dan, als hij dan een vondst had gedaan, dan... moet je eens even horen. En dan tang, tang, tang met die vuist op tafel. Want hij hield veel van ritmiek, hè. Dat zeggen de muzikale ritme en de woordlengte en de woordaccenten. Dat klopte. Dat klopte altijd. Dat was niet gezocht, hè. En als dat dan echt mooi liep, dan was hij verrukt. Ik heb een tuintje met Havana en Virginia tabak.
krook sigaren van de koude grond en piraatjes zo van de tak. Haal ze vers uit de plantage, als ik naar een rokertje snak. Ik heb een tuintje met Havana en Virginia tabak. Hij heeft me ooit een kort gedichtje toegespeeld, zo van in die richting dat je... Hoe ging dat? Ja, nee, dat ga ik niet voordragen, want ik sta daar niet helemaal achter. Nou, ik kan de tekst wel geven. Ja. Maar declameren, daar voel ik eigenlijk niet voor. Nee. Nee. Leef niet als een die aarzelend piano speelt en gaarne aller oren streelt die luisteren. Maar als diegene die zonder angst een misgreep doet en voor een valse toon de moed heeft als hij 's levens melodieën zoekt aan alle kanten. Een grote melodie veelt grote dissonanten. Dan valt je eigenlijk al op dat je zegt, ja, Van Tol, wat je daar schrijft, daar heb je je eigen lot mee beschreven. Het is niet zo dat, dat als een melodie maar groot genoeg is, dat je je dan dissonanten kunt veroorloven. Dat is niet zo. Niet, want in het algemeen is het toch zo, als je mensen die, als ze boven het gras uitkomen, worden ze gauw op de kleinste dissonant gevat. Nee? En ik vind dat hij zich daar wat al te makkelijk over dacht. Van, ik heb zoveel goeds geproduceerd, er kan wel een misser tussendoor. Als hij dat zo bedoeld heeft, hoor. Als hij dat zo bedoeld heeft. Ja. Je zou het haast zeggen. Ja. Maar ik heb dat gedichtje nog eens in herinnering geroepen. In een briefje aan zijn vrouw. Vorig jaar. En toen schreef ze terug, dat is mijn mand en voeten uit. Van Tol heeft vanaf zo halverwege 44 een illegaal blaadje gemaakt. Nou ja, dat was een heel klein doorslagvelletjes waren dat. Waar de berichten van die dag die hij door de radio had opgevangen van de Engelse zender ingezet werden. En die blaadjes werden dan in de omgeving aan vrienden en kennissen verspreid. Van hand tot hand heette dat. Ik bracht de blaadjes rond, als jongetje schijnt het. En die deed ik in mijn mouw. En dan kreeg ik bij families kreeg ik een lepel, hoe heet het, suikerbietenstroop. Dus ik noemde dat stroopnieuws. Toen de bevrijding kwam, heeft Van Tol natuurlijk duidelijk geweten dat hij fout had gezeten. Hij is toen nog een tijdje in zijn eigen huis min of meer verscholen gebleven. En daarna is hij een tijdje ondergedoken geweest in Laren. Bij Jan Haan, dat was ook voor de oorlog al een bekende komiek onder de naam Peter Pech. En voor Peter Pech heeft hij heel veel teksten geschreven. Haan is in de oorlog even in moeilijkheden gekomen, omdat hij misschien een anti-Duits grapje had gemaakt. En is toen op voorspraak van Van Tol weer vrijgekomen. Haan heeft later altijd gezegd, ik heb waarschijnlijk mijn leven aan Jacques Van Tol te danken. In ruil daarvoor heeft Haan hem toen direct na de oorlog een tijdje in huis gehad. Maar dat ging toch niet zo goed. Van Tol stond dan uit het zolderraam naar zijn eigen huis te kijken en ging daar kennelijk min of meer dood van heimwee. En is vervolgens naar Amsterdam gegaan, naar familie. En daar heeft hij nog een tijd verscholen gezeten met een vals persoonsbewijs op zak, zodat niemand zou weten dat hij Van Tol was. Hij heeft meteen na de bevrijding zelf een persoonsbewijs in elkaar gefabriekt en dat had hij al die tijd op zak. Nou, eind 45 is Van Tol op straat in Amsterdam gearresteerd. Of hij nou verraden is geweest of herkend werd, dat weten we niet. Maar hij is toen vastgepakt en hij heeft in totaal 3,5 jaar vastgezeten in een aantal verschillende landverraderskampen. Hij rookte nogal stevig. En dan fietste ik daarheen. En dan Jean naaide dan Sjek in een Moldon deken. En dan bracht ik daar die deken heen. Ja, was dat goed, leg meneer, want veel tijd had hij niet. Want dan zat hij daar in zo'n barak. Op een krukje. Schrijfmachine op zijn knieën. En dan even geconcentreerd als hier altijd. Tikken, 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 tikken. Mijn papi is enkel een vogel.
die staat bij ons thuis op het buffet. En s'avonds als mami gaat werken, dan hangt zij hem boven mijn bed. Hij gaat zondags nooit met me wandelen. Hij kijkt enkel naar me en lacht. Maar hij is mijn liefste. En voor ik ga slapen, dan fluister ik papi, dag papi, goenacht. Hij heeft een tijd lang gezeten in kamp Laren. En dat grensde aan de achtertuin van René Sleeswijk, de producent van de Snippersnapsrevue. En zo heeft hij in 46 en in 47 alweer de eerste sketches voor de Snippersnapsrevue geschreven. En het handige was dat hij dat zo door de tralies van het kamp aan Sleeswijk kon geven. En dan kon de revue weer gespeeld worden. Zo, hoe is uw naam? De Brieder. Maar ze noemen me altijd Zakkie. Nou, vertel maar eens even, meneer De Brieder, wat zijn zo uw klachten? Nou, dokter, ik draaide gisteren in de fabriek een boutje aan een nippeltje van een transistortje. En toen kreeg ik een steek in mijn pijnappelklier en toen zag ik sterretjes en hup, daar lag ik. Ik denk dat die man zonder dat werk niet geleefd had. Ik bedoel, hij had ook natuurlijk geen schrijversverbod overgehouden. En dat zeg ik, de artiesten wou hem allemaal nog graag hebben. Hij mocht blijven schrijven na de oorlog, dat is hem nooit verboden. Alleen die naam Jacques van Tol was natuurlijk intussen zo besmet geraakt dat hij die absoluut niet meer kon gebruiken. En hij heeft voor de rest van zijn leven onder allerlei verschillende namen gewerkt. Jip Veldman was een naam waar hij heel veel onder deed. Onder andere de Snippersnapsrevues. Bas van Rijn, Chef de Raad, Bram van Staveren. Hoe je heette, dat ben ik vergeten. Maar je ogen vergeet ik nooit meer. De AVRO-directie heeft begin 1950 een contract met hem afgesloten dat hij een groot aantal afleveringen voor de Bonte Dinsdagavondtrein zou schrijven. Maar daar heeft een journalist van het Vrije Volk toen lucht van gekregen. En die is daar een enorme rel over gaan maken onder het motto AVRO gaat in zee met Paulus de Ruiter. Hè, want dat was natuurlijk de grote verkeerde naam in dat verband. Maar men heeft daar dus ontzettend veel kabaal over gemaakt en de VARA vond het een schande dat de AVRO teksten gebruikte van deze ex-NSB'er enzovoort enzovoort. En toen kwam er dus een verklaring en een persconferentie van de voorzitter van de AVRO, Quarnus van Uffoort, en die zei, het zou kunnen zijn dat wij teksten hebben gebruikt, maar ik verzeker u, beste leden, dat we dit nooit meer zullen doen. Jacques van Tol komt bij ons niet aan de bak. Dat zei dus het bestuur, maar op de werkvloer haalden de producers van de Bonte Dinsdagavondtrein hun schouders op. En zeiden, nou ja, dan moeten we er nog maar eventueel een extra tussenpersoon tussen zetten. Zodat het nog moeilijker traceerbaar is naar Van Tol toe. Maar het bleef van Van Tol komen. Wat ik dus zelf meegemaakt heb, dat was een beetje detective-achtig. Ik deed toen mee met de Bonte Bal en het was een programma voor de VARA van Jan Haan. Nou, dat was dus wel een naam in die tijd, in radiokringen. Die Jan Haan die zei tegen mij, morgen is er opname, maar ik moet nog een tekstje hebben. En dat krijg ik, maar dat is in Amsterdam en ik heb weinig gelegenheid om daar naartoe te gaan. Zou jij zo vriendelijk willen zijn om dat tekstje even op te halen? Ik zei, ja, maar natuurlijk, meneer Haan. Waar? Toen zit hij op het Frederiksplein. Nou, als je daar gaat staan om 11 uur, dan zal die tekstje ter hand worden gesteld door iemand die met een auto komt. Dus ik stond daar in mijn trenchcoat regenjas. En er kwam een taxi aan en een raampje ging open. En er kwam een hand uit met een envelop. En ik pakte die envelop aan en pssst, de auto weg, die taxi. Ja, het is natuurlijk een beetje raar, maar ik heb ja, misschien 2 of 3 maanden later pas begrepen dat die hand vast zat aan Jacques van Tol. Het is niet mijn broer! Maar toch is het de zoon van mijn vader.
Ra, ra, ra. Wie ben ik? Ik weet nog hoe dat ontstaan is. En dan gingen wij op vakantie. En met de familie. En mijn zuster achterin, die zat toen zwaar in de puberteit. En die had dan een... om het reizen wat gezellig te maken, die had zo'n boekje gekocht voor onderweg. Met grappen, spelletjes en dat soort dingen. En daar stond dat raadseltje in. En die begreep dat echt niet. Die werd daar helemaal gek van. Die zegt, hoe zit dat dan? En dat werd dus een soort dialoog in die auto. En mijn vader ging zich ermee bemoeien. En dan kwam hij terug en dan schreef hij daar een scène over. Zo ontstond het dan in familieverband. Er is in de jaren 50 nog een dochter bijgekomen, Jacqueline. Anne-Marie, de oudste dochter, heeft zo eind jaren 50, begin jaren 60 nog een tijdje gezongen. Uiteraard met teksten van haar vader. En de zoon Hans is later tamelijk bekend geworden als Tol Hansen. Ze rage snor staat op haar blanke lippen. Gelijk een bron vliegt. Op een roze knop. Hij heeft er toen aan het mes geregen. Schimmelen, maaien, hoadier. Ze riep schijaat, want ik ken er niet tegen. Schimmelen, maaien, hoadier. Joeg hij. Er is een overeenkomst gevonden. Met aan de ene kant de gebroeders Kees en Tom Manders en aan de andere kant Jacques van Tol van rond 1950, waarin van Tol de auteursrechten overdraagt van een aantal nummers die dan door Kees en door Tom Manders op hun naam worden gezet. En een van die nummers heet Had ik geweten dat je kwam, dan had ik de loper uitgelegd, vullen we nu in. En dat is een liedje dat schetsmatig door Van Tol is opgezet en later door Tom Doris Manders tot een grote hit is gemaakt. Jongens, allemaal klaar in de startblokken dus. Maar Kalleman, gaandeweg het refrein gaat dus het geluid van de tv weg. Dus mensen, gauw die radioknop aan, hè? Daar komt die hoor. Als ik wist dat je zou komen, had ik de loper uitgelegd. En kom je ingezet en de muziek afgezet. Waarom heb je mij dat niet even verteld? Een briefje geschreven of opgebeld? Dan had ik kunnen zorgen voor een koekie bij de thee. En meer piepers kunnen schillen als je bleef voor het diner. Waarom heb je mij dat niet eerder gezegd? Dan had ik de loper uitgelegd. Allemaal! Ja, dan had ik de loper uitgelegd. Ik heb een briefje gevonden. Het is niet gedateerd, maar het moet vanuit de oorlog komen. Wim Sonnevelds cabaret, geachte heer Van Tol. Ik zou mijzelf gaarne van nieuw repertoire willen voorzien en daarom wend ik mij tot u. Mag ik spoedig iets van u vernemen? Met de meeste hoogachting Wim Sonneveld. En toen Sonneveld in 1964 een one-man show ging doen voor het eerst. Toen is hij ook weer bij Van Tol komen aankloppen. En daar komt dan het nummer uit. Haal het doek maar op, doe het licht maar aan. Daar komt ome Thijs vandaan. Waarvan Sonneveld in de aankondiging zei. Dames en heren, ik heb voor u een liedje geschreven in de stijl van Louis David. Nou, niks. Jacques van Tol had het geschreven. En de Rotterdamse bakker hield een aanspraak over voetbal wel en wij. En hij sprak nog even over Feyenoord. Maar hij kwam er niet verder mee. Want een Ajaxman die kneep zijn adamsappel tot puree. Zodat ieder dacht dat hij was overleden. Maar de bakker kwam weer bij. En samen zongen zij. Zeg, heb je het al gehoord van ome Thijs? Ome Thijs heeft de prijs in de voetbalpoel. We houden het niet droog meer als je voelt wat ik bedoel. Ome Thijs heeft de prijs in de voetbalpoel. Hij keek wel met enige jaloezie naar zo iemand als Elie Asser, die in die tijd Citroentje met suiker en Het schaap met de vijf poten schreef. En dat wou hij eigenlijk ook. Hij heeft voor de Mounties zelfs ook nog een comedyserie geschreven, De Man Zonder Hoofd. Hij heeft nog een comedyserie geschreven voor Willy Walden, voor de KRO. Erik Sikkers geheten. Dat zijn geen van twee
grote successen geweest. Het liep dus een klein beetje achteruit. Hij had nog wel redelijke productie. Hij had ook nog wel behoorlijk werk. Maar het was toch minder dan het in de grote jaren was geweest. Ik ben de man zonder hoofd, een miljoen heb ik schoon. Maar toch ben ik geen meneer en doe ik toch maar heel gewoon. Koude drukte, dat ligt me niet. Zeg maar Piet, gewoon maar Piet. Ik ben de man met het gouden hoofd, wat iedereen weet. Die voor kort nog op de Lindengracht in vlekken water deed. Maar van opscheppen hou ik niet. Zeg maar Piet, gewoon maar Piet. Ik heb een keer aan Rijk de Gooier gevraagd of Johnny en Rijk, bekende duo uit de jaren 60, teksten van Tol hebben gebruikt. En Rijk zei toen wel nee, dat was ouderwets. Hij is wel eens bij ons geweest en we hebben er wel eens over gesproken, maar dat was ouderwets, joh, dat kon je niet gebruiken. Nou ja, dan vind je hier dus een contract van de AVRO-televisie van januari 1967. Het schrijven van teksten voor Liedje en wagenwassersscène voor de weekendshow Johnny en Rijk. Hier staat het nog duidelijker. Contract van de AVRO, 26 mei 1967. Het leveren van scène De Baard, entree John en Rijk, afscheidsliedje. Totaal 500 gulden, ondertekend Siebe van der Zee, toen directeur van de AVRO. Je bent zo ijdel als een paard. En sloof je uit voor elke vrouw. Je hebt een permanent complex. Of jij nog meetelt met je seks. Je cultiveert je dunne haar. En parfumeert het veel te zwaar. Dan speel je tennis en je flirt. Totdat je kou valt in je shirt. Dan breng je bloemen voor me mee. En ik geef jou kamillethee. En toch, als ik je dan zo zie, zo stil en vol melancholie, dan voel ik soms een ogenblik dat jij alleen bent, net als ik. Is die hulpeloze man, die toch mijn zorg niet missen kan, mij nog het liefst van allemaal, mijn ideaal. Het was dus een dusdanig fenomeen in Nederland qua teksten, dat eigenlijk, eerlijk gezegd, niemand er omheen kon. Je had het wel nodig. De zee van Zandvoort is zeer fijn, en de zee van Noordwijk mag er zijn. En zijn Buiderzee is net als blauw, in wijk aan zij daar bruist die zaal. Maar geen zee is zo tussen geur als onze Scheveningse zee. Die zit niet zo vol kwallen, want die blijven op het strand. Ja, ja. Er is geen zee zo distinguer als de Scheveningse zee. Daar baat alleen de Oostvolee. Hij was als de dood dat hij zijn belasting niet kon betalen. Dus hij was daar verschrikkelijk precies in. Toen ik voor het eerst eigenlijk aan de slag ging, toen belde hij me ook minstens één keer in de week op van of ik nou wel geld weglegde. Want je krijgt alles bruto binnen, dus kijk nou uit. Want aan het eind van het jaar schrik je je rot wat je betalen moet. Dus leg het weg. De een die slaat zijn slag, doet soms wat hij niet mag. De andere, dat is een feit, betaalt steeds het gelach. Dat is die kleine man, die kleine burgerman. Zo'n doodgewone man, met een confectiepakje aan. Zo'n man met zo'n 18 gulden zeeën uit je hand. Zo'n zenuwenleier, hongerleier van een kleine man. Hij had een zwak hart. Hij is nooit een vreselijk gezonde man geweest. En is overleden in zijn stoel. Terwijl zijn vrouw even in de keuken een peertje aan het klaarmaken was. Doe het licht maar uit, doe hem maar dicht. Pak je koffer maar weer in en haal de schmink van je gezicht. Ach, ik weet wel dat het allemaal illusie is. But there is no business like show business. En of je nou jong leert of serieus acteert, een liedje staat te zingen of een olifant dresseert, je kunt er toch niet buiten. En al is het al waarschijnlijk, ik zou nooit, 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 nee, nooit, nooit iets anders willen zijn. Thank you.
Ja, ja, die heb heel wat afgeschreven, zijn leven. Dat moet ik nog inhalen allemaal.